Welcome Leo's. Het is de week of 23 februari tot en met 4 maart. In deze week hebben jullie Leo's achter te komen. Some sort of geheim. Hoeft niet per se geheim over jou. Het kan geheim. In je huis Leo's, jullie vrouw moet opgeven waar krijg je zoveel geld van. Ja. De ogen prinsesje heeft die vergeven van je intuïtie. Oké. Maar is over dingen dat was gehouden. Oké. Dus dit kan in verschillende manieren, Leo's. Emotionele situatie rond thuis. Oké. Heel veel van jullie Leo's dat is in een relatie met een visgreep of scorpion. Deze visgreep of scorpion gaat richting een andere persoon. Dus Leo's dat is getrouwd met visgreep of scorpion mannen. Ik ken dat jullie gaat uit elkaar. Oké. Ik ken scheiden. Oké. Dus wees een beetje voorzichtig. Wat je doet. Echt voorzichtig. Maar heel veel van jullie Leo's dat hebben of is getrouwd met een visgreep of scorpion. Deze persoon misschien plan om te vertrouwen met iemand anders. Oké? Kan gebeuren. En neem het niet letterlijk op. Oké? Misschien het is nog niet, maar het plan is in werking. Leo vrouw, je zit in je huis en je wordt geonderzocht waar krijg je alle deze geld van. Jullie Leo vrouw samen met je boodschappen kunnen veel geld kunnen verdienen. Hoe hebben jullie deze geld verdiend? Het wordt, daar wordt een onderzoek geplaatst. Verdriet is hier. Oké. En jullie Leo creëer zoiets dat was niet jullie Leo. This is echt Leo's dat in deze week let me op. Verdriet over de eind van de relatie tussen u en een scorpion. Vanwege als je was in een relatie met deze persoon, als je had some sort of emotional imbalance met this person, jullie Leo's, deze scorpion gaat vooruit gaan, omdat deze scorpion gaat op zoek naar een andere gelegenheid. Oké? Nou, als we bekijken, this is zoiets als de intuïtie. En dit is dat mensen kunnen recognizen dat jullie Leo heeft niet de waarheid gesproken over een auto. Oké, voor sommige van jullie het is over auto. Voor sommige van jullie Leo man, die had niet geloven wat jullie Leo man gezegd. Dus het is een situatie dat jullie Leo man kunnen some sort of informatie data opgegeven en mensen dan recognize dat deze informatiedata is voor een scorpion persoon. Dus het is een situatie, dames en heren, waar
Een Leeuwman is terug in Nederlands gekomen onder de informatie of een Scorpion. Dat is de kind van een Nederlandse Capricorn. As you recognize, jullie Leeuwman reist onder de papier en documentatie of de kind van deze steenbok. Dat is een Scorpion. En nou mensen in authority recognize dat de foto, de informatie, de data en informatie is niet voor jou. Oké? Omdat die zit informatie om te bekijken en recognize dat degene dat heeft dat informatie is een steenbok person kind. En dat is al deze persoon wordt beschermd van jullie Leeuwman. Omdat mensen recognize dat jullie Leeuwman hebben de gegevens van een steenbok vrouw kind, dat is een Scorpion, naar Nederlands gereisd aan. Of reis naar Nederlands op dat persoon informatie. Dus het is een situatie waar mensen nou met onderzoeken dingen die recognize wie is de original person en zie dat jij bent niet dat person. En weet je, het is een situatie, dames en heren. Maar ja, ik laat me los. Mensen, geen succes. Geen succes voor jullie Leo met een groep van mensen. Geen succes. Omdat die mensen is nou van op de hoogte en recognize de reisdocumentatie van jullie Leo's, dat je bent terechtgekomen, is niet van jullie, de informatie, de naam, omdat je ouders zijn Scorpion. Oké? En de situatie is dat this have created a chaos. En nou, waar is de Scorpion? Waar is de Scorpion? Dus dames en heren, deze Leeuwman is terechtgekomen in Nederland of in een ander land onder iemand kind data en informatie. En dus kind is vermis voor jaren. En dus Leeuwman leeft onder deze persoon naam. Maar waar is de kind? Oké? Dus mensen nou recognize dat de vader, dat is een Scorpion, en zijn moeder heeft gemanipuleerd een situatie. En nou, hoe jullie Leo man komt uit deze situatie. Ja, het is een situatie. Ik zie dat je probeert alles en wat om hier, maar niemand gelooft jullie Leo's niet meer. Leo vrouw, dit is een andere situatie, omdat jullie Leo vrouw samen krijgen geld van een boodschappenvrouw om iemand wat om te doen. En het is over geld. Het is over geld. En ik zie verdriet, omdat op een bepaalde moment nou, jullie zitten en is nou verdrietig over de beslissing dat jullie hebben gedaan. Maar je ziet, dames en heren, voordat je gaat iets tegen iemand anders of iemand anders kind of iemand anders doen, niet vergeten dat hetzelfde ding komt terug naar jou naartoe. Dus als je gaat niet goed doen, dan doe het niet. Snap je het? There is some sort of an unfavorable spelletje dat is gespeeld. En daar zijn mensen dat wil dingen onder de tapijt even vegen. Maar als je gaat such an act, an injustice bij een andere persoon doen, weet dat het komt terug naar jou naartoe. Dat weet. Dus er is zoveel emotie in deze week. En geen succes met een groep van mensen. Dus wees voorzichtig. Dus mensen gaan nou recognize. En gaat even echt ogen op een corporation institution. Leo vrouw, je moet even gaan opgeven waar komt zoveel geld van op je rekening. Oké?
Een tweelingvrouw dat probeert some sort of a new start te krijgen. Mensen hebben nou echt duidelijke bewijzen dat een situatie is niet terecht. En ik zie dat een tweelingvrouw is echt nou recognized. Heel veel emotie voor een tweelingvrouw. En voor jullie Leeuwman. En het is een situatie waar jullie Leeuwman en een tweelingvrouw. Iets met je reisdocumentatie en probeer some sort of a new start te krijgen is niet goed. En ik zie alles is nou boven water gekomen. Mensen en authority recognize dat dit is niet gebaseerd op feiten. En mensen krijgen inzicht te zien wat precies is gebeurd. Emotionele situatie, heel veel van jullie gaat besluiten je rug te draaien op een situatie en weglopen. De energie van de koningin van de staven. Leeuwvrouw deze week. Leeuwvrouw dat krijgt geld onder de tafel. Je moet opgeven. Waar heb je de geld van gekregen? Omdat je wordt gevraagd. Emotional situatie thuis. Er is some sort of a onwevige dingen thuis. Dus wees voorzichtig. Emotional situatie met een weeskaal. Verdriet. Is zoiets als jullie bellen weeskaal en zeggen. En het is zoiets als de weeskaal is zoiets als ja, je weet dat kan gebeuren, weet je. Maar het is zoiets als the issue of the situatie. Het is zeer emotional, want het kan relatieproblemen, ik ken huwelijksproblemen, ik ken samenlevingsproblemen, maar het is zeer emotional wat jullie doorgaat en meemaakt in deze week rond relatie. Jullie leiders with some sort of a new start samen met de Scorpion. A Scorpion krijgt een new start, maar jullie leiders niet, omdat mensen recognize dat jullie leiders, especially Leo man, have mastermind a plan and create some sort of a chaos for a Scorpion. The sun is in Scorpion, omdat de Scorpion gaat nou stevig in zijn schoenen staan, omdat ze informatie en data, omdat ik denk dat de Scorpion mensen recognize. Op de workfloor voor sommige van jullie is Scorpion en ik kreeg wordt ontslagen. Omdat mensen recognize dat ze data en informatie is niet gebaseerd op eerlijkheid en is waar. Oké. 7 van staven. Heel veel van jullie staan stevig in je schoenen. Zoiets als jullie staan echt sterk in je schoenen. Jullie zijn zoiets als ik sta echt sterk in mijn schoenen over een issue, een probleem. Mensen krijgen inzicht en krijgen some soort of verstand van een problematic situatie that was on the hand. Okay? Ja, okay. Verdriet. Heel veel verdriet. De verdriet surround relatie. Verdriet. Meer surround relatie, huwelijks. Verdriet thuis. Communicatie over some sort of a reis. Documentatie, informatie. Communicatie over de auto. Verdriet. Dat is vanaf daar. Oké. En het zal goed komen, maar niet in deze week. Oké? Namaste.